Wils gewoon evenementen terug het tropische waar van het weekend af zijn binnen er ik nog genoeg activiteiten die wel gewoon terugkeren. In Friesland wilden de ondernemers de warmte voorwijzen, maar een speciaal tropenrooster. Dus wien de meeste winkels van de morgen hier een betiet iepen. Maar als dat geholpen had? Mensen weten het dan niet. Nee, ze weten het ook niet. Het is een spontane actie. Je hier nog onder de lesbleeuwen kent? Nee, ik ben meestal rond tussentijd. Die markt, meestal ben ik deze tijd wel op, dus dat is geen probleem. Dat is geen probleem. Ik hoop dat ze nog komen. Ik hoop ook dat ze komen. Maar het is nog net... Ik heb de nachtdienst gehad in Sneek. Op naar huis. En ik denk, ik doe eerst eventjes een boodschapje. Verse broodjes, verse groente en fruit. In Friesland wachten ze nog op klanten, wilst het even later in Burgum al volop feest is bij het internationale Doensfestival. Al had het team van Chili een wat betere dresscode als de Friesen. Het team uit Botswana docht zelfs een speciale Rijndoens. We'll be praying for rain back home in Botswana because there is no rain in Botswana. As we are here, we want the rain to rain in Botswana. De parade is wat kwarter en de optredens binnen het zien in steef van 20 minuten. Maar genoeg werd gaat het feestje gewoon terug, zat de bedoeling weer. Ek in Drachten moet de meesten haar goed insmarren. Dit weekend weer op het Vleenveld drag races houden. 403 meter heel goed rijden naar de oorkant van de airstrip. Het is de enige locatie in Nederland voor zulke races en daar is de organisatie heel wies mee. Wat we hiermee eigenlijk zorgen is dat je een stukje straat legaal kan racen. Dus de jongens hoeven niet meer naar de straat. En voor de zwaardere klasses kunnen ze daar Nederlands kampioenschappen rijden. En dat doen we een aantal keer per jaar. En dat racen bad in een heel warm pak. Ik had je nog maar zo'n hier uit binnen. Die was de jongste dragracer van Europa. En het gaat best. Hoe lang dorst de roer als helemaal naar de andere kant past? 12 minuten. 12 minuten? Nee. Kom bedoel ik. 12 seconden. Ja. In Nederland is het officieel sprake van een hitteweeg, een hittegolf. En in Friesland binnen verschillende warmterecords brutsen. En we binden al lang net. Dit is man niet voorbij. En als er juist nou het waarschuwen voor de komende tijd, dan zou je zeggen, nou, dan komt daar even een dip achterom, die hondje, 20 graden, op 21 kan je bij komen. En dan bouwt een zuidelijke stroming op naar je op. En dan gaat hij weer zijn voet, komt weer. Dus er zou samen nog een hittegolf achterom komen kunnen dit simmer.